ben eigenlijk niet van plan om op te geven. Als dit zo doorgaat, dan gaat het een keer fout. Dat kan niet missen. Je hebt twee kampen. En ik denk sinds de komst van EVT dat de collega ook met sprongen vooruit is gegaan. Ja, het ergste vind ik dan op dit moment is dat een gezond bedrijf ook kapot gemaakt wordt. En waarom? Het is een politiek spelletje natuurlijk. Hier zijn geen winnaars meer. Het zijn alleen maar verliezers. Wat is de verwachte aankomsttijd, Gerard? 5 voor 2 zo'n beetje. Oké, nee, dan weten we genoeg. Prima, tot straks. Mijn naam is Kees Muiskers. Ik woon in Hoorn. Ik heb altijd gevaren. Ik was scheepswerktuigkundige. Toen ik 58 was, toen ben ik ermee gestapt. Ja, toen ik 1,5 jaar met pensioen was, toen had ik er eigenlijk een beetje genoeg van. Je komt in een heel klein wereldje te leven. Dus toen ben ik werk gaan zoeken. Dat stond een advertentie van EVT in de krant. En daar heb ik op gereageerd en ben ik aangenomen. Dus. Mijn collega die checkt de auto's in, die aan boord gaan. En voor de rest houden we de veiligheid goed in de gaten. En we beantwoorden de vragen van de passagiers die er eventueel zijn over vertrek en aankomsttijden. En we delen de dienstregeling vaak uit als de mensen daarnaar vragen. Dus Erwin Rob, initiatiefnemer van rederij EVT met Bernard Haantjes en Piet Smit. 2008 begonnen en daarnaast vaar ik in een parttime setting als stuurman op de Spathoek. En ben ik verantwoordelijk voor de dagelijkse leiding als algemeen directeur van EVT. Wat wie voor jou persoonlijk de drijfveer om hierin te stappen? Met name de monopolistische trekjes die op een gegeven moment de zittende reder echt liet zien. Wij vinden dat er veel meer inspraak en invloed door de eilanders moet kunnen zijn op afvaarttijden, op frequenties, op tarieven. En ik denk sinds de komst van EVT dat de collega ook met sprongen vooruit is gegaan. De skiertnis van de eigen veerdienst de Schelling, de EVT, begint in 2000. Het ministerie van Verkeer en Wettersteert besluit dan een eind te maken onder monopolies in het passagiersvervoer naar de Waardeilanden. Krijgt als bij busdiensten zal er daarna concessies verleend worden. De rederij die de concessie krijgt, maar dan voor een periode van 10 tot 15 jaar de veerdienst uitvieren. Maar eerst komt er een oorgangsregeling, het zogenaamde openbare dienstcontract, het ODC. Rederij Doeksen bedoelt in het ODC de haatgebroeker van de onlisplakken in Haas en op Skielge. Maar nij is dat medegebruik tastien wordt. Daarmee stiet het dooriepen voor concurrentie. Een groep Skielger-ondernemers maakt er na eind 2004 de plan bekend voor de oprichting van de EVT. De nieuwe rederij zal 3 jaar later de eerste officiële afvaart maken. Na 3 jaar van intensieve tarriering scoort de eigen veerdienst de Schelling, de EVT dus, van de morgen dan lang omlet de eerste oertocht naar Haas Maatje. Onboord wien maar 4 rechte passagiers. Toch werd er uiteindelijk rekenen op 80.000 passagiers in het jaar. Dan zag je de EVT vol op de concurrentie aan, maar rederij Doeksen. Voor de eerste officiële oertocht van de eigen veerdienst ter Schelling, EVT, waarvan een morgen het reserveskip de Stortermelk zet. Want voor het vlaggenskip de Willem Barends, een snelboot van 234 passagiers, is de nederige vergunning nog net binnen. Onboord van de Stortermelk maar 4 echte passagiers. En dat wiels de kaartjes nog vergees binnen. De gemeente is van bedenken dat voor 2 rederijen op Skielge geen plak is. We vinden het eigenlijk niet goed, het heeft de Raad ook uitgesproken, dat er 2 concurrenten op 1 lijn komen. We denken dat dat tenslotte ten koste zal gaan van de dienstverlening dan wel van de prijzen.
Goedemiddag dames en heren. Over een enkel ogenblik varen we de haven van Harlingen binnen. Willen de chauffeurs en medezittenden van de auto zich naar het autodek begeven. En ook de fietsers kunnen alvast naar het autodek gaan. Ik wens u allemaal een prettige voortzetting van uw reis, een mooi weekend en graag tot ziens aan boord. Een soort romte krijgt de Nijkommer liek net, vooral door de venstertierden. De EVT kan maar op een paar momenten van de dag gebruik maken van de onliststeigers. De rederij protesteert je tjen bij de eigenaar van de steigers, Rijkswaterstaat. De spannings rennen daarbij zo heeg op dat Rijkswaterstaat in maart 2009 de toegangshekken in de haven van Haas op slot zet. Ik durf dat niet hoor. Ik help je wel even. Even een beetje rustig zijn. Deze actie van Rijkswaterstaat doet finale afbreuk aan onze naam. Plus het feit dat wij onze passagiers op diverse creatieve manieren hier op de openbare weg moeten laten komen. Nou, dat gaat veel en veel te ver. Dus Rijkswaterstaat zal ongetwijfeld van ons een claim hiervoor krijgen. Het zal het begin wezen van een groot aantal rechtszaken. Ook om het Rijk en de gemeente Skielge hield het meer de kant van rederij Doeksen kiezen. In de media krijgt het conflict al vlug de naam veerboordoorlog. Ik zal eerlijk bekennen dat je volgens mij 1 keer in je leven zo'n dossier als dit aan je wagen moet hebben hangen. Nee, dat vergt enorm veel energie en met name natuurlijk ook omdat het vaak gestoeld is op langslepende juridische zaken. Je moet daar inderdaad wel gewoon mentaal weerbaar zijn, absoluut. Ja, want je wordt absoluut op de proef gesteld. Dat is niet met intervallen, dat is eigenlijk gewoon dagelijks. Ja. Heeft u wel eens contact met de collega's van Doeksen? Want die lopen hier ook rond. Ja, dat is prima. Dat is perfect. Daar hebben we geen enkel probleem mee. Dat gaat wel goed? Ja, dat gaat prima. Ja. De conflicten worden meer op hogere regionen uitgevochten. Ja, dus onderling hier op het haventerrein. Eerst passagiers. Reist u wel eens met Doeksen? Ja hoor, zeker weten. Als ik naar de wal toe ga ik vaak met de snelboot. En als het eruit komt, ga ik ook met Doeksen terug. Het is maar net welke boot voor de kant ligt. Oké. U wordt niet geweigerd? Nee, ik word niet geweigerd. Misschien hierna, maar dat weet ik niet. Jan Heuf, zond 1998 werkzaam op Skielge als fotograaf en journalist, maakt het de beginjaren van de EVT van dichtbij Maai. Hij had zo zijn eigen ideeën over de druwveren van de opriochters. Die dat ook vanuit een soort rancune ook deden. Want Bernard Haantjes als hotelhouder en restauranthouder, die zag ineens dat Doeksen ook op dat terrein van de horeca zich ging bewegen. Piet Olie, Piet Fit, de olieboer, die raakte zijn leverantie kwijt omdat Doeksen aan de wal ging bunkeren. Erwin Rob die kwam daarbij en met z'n drieën zijn ze toen EVT begonnen. En ja, als je terugkijkt, dan is dat eigenlijk naar mijn idee geen goede basis om een bedrijf te starten vanuit rancune. Je begint een bedrijf, als er een gat in de markt is of als er een gigantische groeimarkt is. Maar dat gat dat was 80 jaar geleden door Doeksen was dat al ingevuld. En die groeimarkt is er niet. Als je echt over serieuze kritiek op Doeksen hebt, dan komt dat punt wel altijd komt naar voren van... het was een eilanderbedrijf en dat hebben ze wat verlaten door het kantoor te verplaatsen naar Harlingen.
En ja, die band met het eiland is toch daardoor minder geworden. En ja, dat heeft ook de ruimte gecreëerd voor een actie als dat van EVT dan. Skilder Gerrit Doeksen zet in 1908 een eigen bergings- en sleepbedrijf op. 15 jaar later keepert er de NV Terschelling Stoombootmaatschappij. Daarmee krijgt Doeksen ook de passagiersdiensten naar Vlieland en Skilder in handen. De rederij zal uitgroeien naar een van de grootste werkjouwers op het eiland. 10.000 toeristen hebben ervoor gezorgd dat er een ontwikkeling plaats heeft gehad op deze eilanden. Die heeft geleid tot een grote welstand onder de bevolking. Ik ben Jan Almoes. Ik vaar sinds 1992 bij rederij Doeksen. Voorheen heb ik bij Smit zeesleep gevaren. Dat was haven- en zeewerk. 92, dus toen de Kugelwiek nieuw kwam hier bij Doeksen. En sinds die tijd vaar ik hoofdzakelijk op de snelboten. Het leuke van dit varen is omdat je zo snel vaart. In 3 kwartier ben je over. Je bent geconcentreerd bezig. Een fout zit in een kleine hoek, dat moet je dus voorkomen. Daarom varen we ook met de stuurman naast me. Beide kijken we mee en denken mee, een machinist achter ons. Vooral in het hoogseizoen is het erg leuk. Een hoop jachten. Wij wijken voor allerlei scheepvaart. En je moet anticiperen. Op een bepaald moment hoorde u dat er natuurlijk ook van dat er toch die EVT ging varen. Ja. Wat dacht u op dat moment? Nou, ik vond het heel vreemd. Heel vreemd dat zoiets kan. En dat er toch een of andere maas in de wet zit dat zij kunnen afmeren erop. Kijk, ik vergelijk het met... je hebt de Arriva, de busdienst, of treindienst, zeg maar busdienst. En ik ga in één keer met een bus daar tussendoor rijden. Ik ga afromen. En in de drukke tijden alleen. Dat noem ik oneerlijke concurrentie. En dit, zo zie ik het zeer zeker, dit is ook oneerlijke concurrentie. Als ik even helemaal terugga naar het statement van EVT waarom ze begonnen zijn. Dat was, en daar heb ik ook destijds van gezegd in de beginjaren, fair enough. Doeksen had zeker wel een schop onder de kont nodig. Er waren best wel monopolistische trekjes bij dit bedrijf. Heel veel dingen toch verbeterd in het bedrijf. De communicatie, de hele automatisering van het bedrijf is op orde gebracht. Ja, je wil het met z'n allen goed doen. Consument waardeert je ook met een hoog cijfer. En ja, door deze ellende en door de enorme kostenverslindende juridische strijd die al zo veel jaren gevoerd wordt, moet je feitelijk weer deels gaan afbreken wat je hebt opgebouwd. Nou, dat leidt tot frustratie bij niet alleen bij mij, maar bij mijn MT-leden, bij het vlootpersoneel, bij iedereen. Als ondernemer is het zeer onwaarschijnlijk dat je als ondernemer zoiets begint. Want je maakt eerst een plan en het kan wel of het kan niet. Eigenlijk kon je op je vingers natellen dat het niet een haalbare zaak is. En dat is eigenlijk het geval. Er wordt onrust gestookt op deze manier, zo zie ik het. Houding, Starlingen, goeiedag. Veel tijd, rustig. De Vatzoeker, een populair internetpodium voor de skilers, weet zien dat er op het eiland grutte verdeeldheid is over de veerboot-kwestie. Op de vraag of het terecht is dat de EVT verbinden we te varen, zei het 48% eens en 42% net eens. Nou, hij dus eigenlijk, denk ik, wat 2 kampen hier op het eiland. Wat vernemen jullie ervan?
Nou, dat hoor je toch links en rechts hoor je dat wel. En ja, je komt elkaar hier overal weer tegen met verschillende petten op. En je komt op verjaardagsvisites en dan... god, die zit er ook. En dan weet je al van, nou, dan moet je over dit of dat onderwerp maar niet beginnen. Je zit dicht bij elkaar en de lijnen die lopen allemaal door elkaar heen. Wat het conflict met het eilanders doet, ja, het is verdeeld. Er is gewoon een grote verdeeldheid hier. Er zitten allerlei kanten aan natuurlijk. En ik wil me daar ook niet bloot over geven, omdat ik voor EVT werk. Dus, maar daar wou ik het maar bij laten. Dat is beter. Ja. En Sa denken meer skilgers de roer. Een groot pad van de eilanders, die wij benaderen voor een interview, willen net maaiwerkje. Vooral tjenstanders van rederij Doeksen binnen benauwd haar voor de camera uit te spreken. Een ondernemer wil anoniem was zijn verhaal dwaan. Je moet sowieso niet praten openbaar, nee. Want helemaal als je een bedrijf hebt, dan moet je dus wel uitkijken wat je doet. Dus daar zit heel veel onvrede, alleen dat uitzicht helemaal niet. Dus niet één die voor de camera een verhaal wil doen, die echt de waarheid vertelt. Doeksen is toch wel een hele grote orgaan, een hele groot bedrijf op de Schelling. Het heeft heel veel macht, heel veel lijntjes. En mocht EVT verdwijnen, dan hebben we echt een probleem. Dus iedereen houdt gewoon zijn mond. Kunt u vertellen hoe ver die druk van Doeksen gaat? Nou ja, ik vind gewoon wat hij nou doet. Doeksen is al een aantal jaren bezig. En nu gaat hij mensen, de bevolking van de Schelling manipuleren, van vaten eruit halen, personeel ontslaan. En alle subsidies trekt hij in, die hij geeft aan de Schellinger verenigingen. Nou, dat vind ik gewoon normaal. Dat vind ik een beetje kinderachtig. Een van de eilanders die het wil door te praten is Guus Zwijgman. Hij bent tot 4 jaar op Skilge. Zwijgman is warber in de Mierskip, als rietslid voor plaatselijk belang te Schelling en als milieujutter. Toen ik hier op het eiland kwam, toen viel het mij op als ik dan met de hond over het groene strand loop. Dan zie je daar plastic liggen. Nou, je neemt dus een afvalzak mee en je raapt het op. Maar de volgende dag ligt het er weer. En dan 2 dagen later ligt het er weer. Nou, dat is uitgegroeid naar de milieujutter. En dan gaan we elke zaterdag, nodigen wij mensen uit om te gaan jutten. En dat is eigenlijk, want iedereen die wil naar het strand toe, die wil wat te doen hebben. Als je nou toch bezig bent, dan raap ook even het plastic op. En het leuke is, het werkt verslavend. Je gaat steeds meer doen. Als rietslid had Zwijgman te krijgen maar de 2 kampen in de Veerboordoorlog. Het is ook zijn ondervinding dat mensen er in de Iepen Bierriet net graag over praten. Nou, ik vind het triest. Ik vind het, er is niks ergers in de democratie dat jij niet vrij kan praten. Dat vind ik heel jammer. Dat ligt natuurlijk ook een beetje aan de natuur van de Terschellinger. Ik heb minder angst. Ik ben er eenmaal flap uit. Dat moet ik af en toe ook wel bezuren. Maar ik vind dat iedereen zou moeten kunnen zeggen wat hij wil. En niet de angst hebben van. En dat geldt zowel voor de een als voor de ander. Ja. Er zijn ontzettend veel mensen van Terschelling zijn werkzaam bij collega Doeksen. Af en toe dan merk je wel dat hij op een bepaalde manier de tanden laat zien. Het verdient in mijn optiek niet de schoonheidsprijs. Maar goed, in het heetst van de strijd zijn dat zaken die misschien zo gespeeld en gedaan worden. Wij hebben wel eens van transporteurs begrepen dat nadat die een keer met ons de overtocht hadden gemaakt, dat niet veel later
er een brief op het bureau lag waarbij dan eigenlijk in bepaalde bewoordingen wel werd aangegeven van we gaan ervan uit dat dat eenmalig was. We hebben vervoersplicht, dus dat zullen we nooit doen. Het is zeker zo dat we natuurlijk wel in de gaten houden, want het raakt ons. Hè. Ons bedrijf komt hierdoor in de problemen, dus we zijn zeker op ons hoede en kijken wel welk aandeel naar EVT toeloopt. Dat doen we wel, maar goed, daar vind ik ook niks mis mee. Maar via dat dorp daar niks mee, die informatie? Nee. Ja, voor onszelf. We willen natuurlijk weten van hoeveel gaat er met EVT over. Hoe groot is je hem druk op de eilanders in de zin van, maakt ze bijvoorbeeld net de beroep van die EVT? Lees je hem die druk bij eilanders? Nee, helemaal niet. Toch ervaren een soort dat Wossa? Ja, maar daar is mij niet van bekend. En eilanders laten ze niet dwingen. Die maken hun eigen keuzes dus. Het conflict, liep het door de jaren heen, hield niet meer te verhutsen op Skielge. Ook het personeel van de rederij Doeksen had er bot onder te lijden. Die aanhoudende druk maakt het leven voor ons personeel op het eiland niet leuk. Ze komen op verjaardagen, het gaat er weer over. Dus op het werk worden ze er heel erg mee belast, wat al vervelend is. Maar goed, dat is dan tot daar aan toe. Dat is nou even zo, dat is nou helemaal zo op dit moment. Maar in hun sociale leven op het eiland worden ze er ook weer mee geconfronteerd. En daar hoor ik mensen echt onder gebukt gaan. Ja. Die vinden er niks meer aan. Je merkt wel dat je bepaalde mensen minder gauw aanspreekt en eigenlijk dat onderwerp niet wil aanhalen. Je wilt met rust gelaten worden. Want hoe dan ook, bij iedereen draait het constant in het bolletje. En denkt men dag in, dag uit daaraan. En vooral als je dus wanneer je dus een dreiging is van ontslag, dat is niet leuk. Joert, met Simone Scheffer. Met het Frieskenijs van Vreed 30 maart. Reizigers binnen Blied met de nieuwe veerboot, de Spathoek van de eigen veerdienst Terschelling. Die is Joert voor het eerst in de veer gebracht. Het schip vervangt de stortemelk en er kunnen nou ook auto's mee op de boot. Een oertocht met de EVT is dan 20% goedkoper als bij Doeksen. Hoe weer de eerste vaart? Ja, geweldig. Ja, lang verwacht, prachtig moment. Ja, super. Echt, woorden schieten tekort en 4 jaar strijden en daar was hij dan vanmorgen. Super. Ja. Wij zijn jaren naar de Schelling geweest en gaan nog eens een keertje weer. Altijd met Doeksen geweest en er zit een enorm prijsverschil in. Ja, het is wat oors, het is wat nice en het is wat goedkoper, dus we proberen dat een keer. Daar gaat hij, jongens. Goeie vaart, happa. Maar het in de veert brengen van de Spathoek komt de concurrentiestrijd in 2012 op een hoogtepunt. De EVT begint te stunten met de prijzen voor boordkaartjes. De Spathoek wordt beteld door een groep van 21, vooral eilander, aandeelhouders. Een daarvan is campinghouder Geert van Dieren. Hij steekt in elk geval meer dan €100.000 in de EVT. Uit onvrede, maar Doeksen. Omdat ik dacht dat het goed voor de Schelling was, vooral voor de toeristen. Ik denk, nou, daar wil ik wel meegaan. Wij zijn zelf wel eens met een actie bezig geweest om mensen hierheen te halen in de rustige tijd. En het liep eigenlijk op het geldstuk bij Doeksen. Die wouden die geen korting geven. Wij wouden hier gratis kampeerders heen halen in de rustige tijd. Met de supermarkt, alles bij elkaar. Om iets leuks aan te bieden in de rustige tijd. En het liep eigenlijk een stuk op Doeksen. Die wonen net zwolle? Nee, die wouden de prijs hoog houden. Ja. Maar het is vooral de campings, de zomerhuizen, daar gaat het om. Dat mensen eerder komen, de boot is goedkoper. Het gaat om de klanten. Ja, als er geen klant is, dan gaat er helemaal geen boot meer straks. De eilanders weten het beste hoe je moet varen. Je moet eigenlijk de werkgelegenheid voor de mensen op het eiland gunnen. Maar wat heel belangrijk is, dat het zo goedkoop mogelijk is. En dat is het probleem als je een private maatschappij hebt, zoals Doeksen, dan gaat de winst, die kan eigenlijk de prijs dicteren. Die kan zeggen van, als monopolist, ik heb dit tarief nodig. En als je goedkoper naar Engeland kan varen, vanaf België, dan met rederij Doeksen. Dan wil het er bij mij niet in dat hier een te hoge prijs gevraagd wordt. Dat stuntprijzen werkje werd duidelijk in de zomer van 2012. De Spathoek zet in juli en augustus kloffend vakantiegongen zoer.
Het wachtje is dan op een chinset van rederij Doeksen. Dat betekent 43.000 tot 45.000 mensen tot en met juni die we minder vervoerd hebben. En een 15% minder personenauto's, wat ook heel belangrijk is voor ons. Nou, dat leidt uiteindelijk tot een situatie dat wij op een gegeven moment onze kosten niet kunnen dekken. Jaarkosten. We hebben natuurlijk een contract waar we allemaal verplichtingen moeten uitvoeren. Nou, en als dat niet meer kan, dan zullen we dus volgend jaar in ieder geval maatregelen moeten nemen. Want dat kunnen we niet nog een jaar hebben. En er komen maatregels. Doeksen dreigt het maar het krassen van onrendabele afveerten, vooral in de winterdienstregeling. Wanneer het uit een onafhankelijk accountsrapport blijkt toch dat de rederij in financieel zwaar waar zit, grijpt staatssecretaris Mansveld in. De EVT wordt per 1 februari 2014 verbinden passagiers te vervieren naar Skilge. Het is gewoon belangrijk dat voor het eiland, voor de beide eilanden, het mogelijk is om naar school te gaan, om naar je werk te gaan, om goederen te vervoeren. Als je een ziekenhuisafspraak hebt en er vaart geen boot, dat kan gewoon niet. Er moet een continuïteit zijn in de veerdiensten naar de Waddeneilanden. Toen het bericht doorkwam dat EVT zou moeten stoppen, werd ik op straat aangesproken. Ik wist het nog niet. Er werd tegen me gezegd, nou Jan, heb je dat gehoord? Gefeliciteerd. Ik wist nog van niks. Wat dan? Nou, zus en zo. EVT die moet stoppen. Gelukkig, zegt ze. Want als de dienstregeling veranderd was, waren er geen ochtendafvaart van de sneldienst geweest, konden die kinderen die naar school gaan, die hadden dan onderdak moeten zoeken aan de vaste wal. En die hadden dus intern dagen moeten. Je merkt wel een ommedraai dat men toch wel inziet nu dat dit zo niet kan. Dat het alleen maar nadelig werkt voor de eilanders. Voor het EVT begon, wou de Doekse ook al boten eruit halen. Die ging ook al dinsdagsafvaart eruit halen. Dat was allemaal aan de gang al. Ja, en ik denk dat het ook een beetje een spelletje van ze is om nu te zorgen dat ze eruit gaan. Ze doen het nog niet, maar het is een politiek spelletje natuurlijk. Ja, mensen een beetje opstoken, ja, dat ze de mensen weer achter de hand krijgen. Ja. Het ging de verkeerde kant op. De mensen hadden steeds meer gevoel met EVT. Ik zal maatregelen moeten nemen. Ik kan niet leidzaam toezien van, nou ja, het bedrijf maakt verlies en we treden niet op. Hier zijn geen winnaars meer. Ja. Het zijn alleen maar verliezers. Ik bedoel, en ze trekken nu, al het geld wat gespendeerd is aan juristen, had ook gespendeerd kunnen worden aan het toeristisch product. Want wij hebben, nogmaals, Rederij Doeksen heeft hetzelfde belang als alle ondernemers van Terschelling, namelijk dat het toerisme goed blijft naar de eilanden. 1 op 1. Nou, daar hadden we zoveel mooie dingen mee kunnen doen. En dat is allemaal money down the drain. En het ergste vind ik dan op dit moment is dat een gezond bedrijf ook kapot gemaakt wordt. En waarom? Onder wielers giet het juridisch spul maar terug. De EVT verliest op de laatste dag van 2013 een kwart pleit in het vaarverbod van Mansveld. Maar had al onkundigen in heger beroep te gaan. Op de achtergrond speelt het ook nog een uitspraak van het College van Beroep voor het Bedrijfsleven, het CBB. Het college wil toetsen of de concessie die het Rederij Doeksen krijgt wel past in het Europese recht. Net eerder als in de rin van 2015 komt het CBB met een definitieve uitspraak. Antitiert zal de veerbotoorlog Skilge in de besnijing houden. En mocht het zo zijn dat het oordeel van het CBB ten nadele is van EVT, dan stoppen we. Want dan moeten we stoppen. Ja. En wij vinden het eigenlijk een doorkruising van de rechtsgang. Wat er nu gebeurt, dat iets wat onder de hoogste rechter is, dat eigenlijk doorkruist wordt door deze actie van de staatssecretaris. Maar je jou net op? Nee, opgeven komt niet voor in het woordenboek. Als u nu een vraag kon stellen aan de directeur van de EVT, wat zou u dan vragen? Wanneer hou je eens op en kunnen we rust in de tent krijgen en kunnen we gewoon ons ding doen wat wij goed kunnen.
En dat brengt ook rust op het eiland. Daar gaat het hoofdzakelijk om.